Anna op babybezoek. Kathleen Amant. Vandaag wordt het een leuke dag. Anna gaat op babybezoek bij tante Vicky. Tante Vicky heeft nog maar net een babytje gekregen. Het babytje is nog heel klein. Hij heet Warre. Warre is Anna's kleinste neefje. Anna, wat ben jij weer gegroeid, roept tante Vicky. Je wordt echt een grote meid. Trots geeft Anna tante Vicky een zoen. Waar is baby Warre? Vraagt Anna. Ik ga hem net een badje geven, zegt tante Vicky. Kom jij mee? Het badje van Warre staat al klaar. Anna voelt aan het water. Het is lekker warm. Zachtjes laat tante Vicky baby Warre in het water glijden. Anna wast zijn beentjes en zijn kleine teentjes. Oh, dat kietelt een beetje. Tante Vicky droogt Warre af en doet hem een schone luier aan. Anna mag de kleertjes voor Warre uitkiezen. Ze kiest een blauw kruippakje. Dat kruippakje heb jij nog gedragen toen je een baby was, zegt tante Vicky. Anna lacht. Wat gek, zulke kleertjes passen haar nu niet meer. Wat ruikt baby Warre nu lekker fris? Hij smakt, zoekt zijn mondje en zuigt op zijn vuistje. Heeft Warre honger? Vraagt Anna. Ja hoor, het is tijd om te eten, zegt tante Vicky. Warre krijgt lekker eten. Gezonde melk uit de borst van zijn mama. Baby Warre opent zijn mondje en hapt naar de borst van tante Vicky. Hij zuigt lekker tevreden. Die kleine baby heeft veel honger, denkt Anna. Warre heeft al flink gedronken. Hij rust nu eventjes uit. Wat kijkt hij blij. Als Warre groter is, kunnen wij fijn samen spelen, denkt Anna. Maar eerst moet hij nog wat groeien en veel melk drinken. Hé, konijn, heb jij ook een beetje honger? Anna haalt hem vlug uit haar rugzakje. Konijn gaat altijd en overal met Anna mee. Kom, konijn, wil jij graag het babytje zien? Vraagt Anna. Warre wil nog wat melk. Tante Vicky legt hem nu aan de andere borst. Hij doet zijn mondje wijd open en drinkt. Konijn heeft ook honger en mag bij Anna drinken. Borstvoeding is zeker even gezond voor knuffels, denkt Anna. Het duurt een hele poos voor Warre klaar is met drinken. Maar dan mag hij bij Anna op schoot. Wat is gij lief? Anna houdt haar neefje heel voorzichtig vast. Hij is bijna net zo klein als konijn. Kom, zegt tante. Warre moet een schone luier om. Alweer? Vraagt Anna verbaasd. Ja hoor, zegt tante Vicky. Baby's die veel drinken, moeten ook veel plassen. Tante Vicky legt Warre terug in zijn wiegje. Van al dat drinken is hij moe geworden. Anna heeft haar neefje een zachte aai over zijn hoofdje. Slaap lekker, lieve Warre, fluistert ze. Drink maar veel en groei maar vlug. Dan kunnen we snel samen spelen. Anna heeft er zelf ook dorst van gekregen. Zij krijgt een beker melk. Dat is melk van de koe, niet van tante Vicky's borst. Voor borstvoeding is Anna al veel te groot. Tante Vicky drinkt een kopje thee. Ze eten er een lekker cakeje bij. Wat gezellig, zo'n babybezoek.